Janette, jij bent verslingerd aan Klein Profijt. Ja, dat klopt wel zo'n beetje, ja. Zoetwatergetijdengebied en dat is de dynamiek die hier heerst. Het is altijd anders en soms kan je gewoon op je wandelschoenen en andere keer moet je kaplaarzen aan en dan glibber je en glij je. En dat maakt het iedere keer weer spannend. Klein Profijt, zoetwatergetijdennatuur dus. Bijzonder geliefd bij bijvoorbeeld bevers. Je vindt er dicht begroeide jungleachtige stukken, maar ook keurige paden met rijen knotwilgen. Wat we dus heel veel zien, dat in al die knotten eigenlijk gewoon tuintjes ontstaan. Want de zaadjes waaien erin en vogels laten wel eens besjes achter. En soms groeit er ook een hele nieuwe eik of kastanje, heb ik wel gezien, die erin groeit. Dus je vindt van alles. Hier de smeerwortel. In deze tijd van het jaar kleurt het hier paars, dankzij dit bloemetje, de springbalsemien. Een exoot die hier eigenlijk niet thuis hoort. Het hoort hier eigenlijk niet, nee hoor, want als je ze in je tuin hebt of als het ergens anders staat, dan proberen ze ze wel weg te krijgen. Net zoiets als de Japanse duizendknoop of zo, weet je, dat proberen ze ook overal weg te krijgen. Oeh, zag je hem? Ja, kijk. Dit is dus waar de springbalsemien haar naam aan te danken heeft. Dan zie je dus dat die zaadjes, die springen alle kanten uit en die kunnen wel 7 meter wegspringen. Dus als je ziet hoeveel bloemetjes er hier overal groeien en hoeveel zaaddoosjes er komen en hoeveel zaadjes er weer in het rond gestrooid worden, dan kan je er eigenlijk al zeker van zijn dat we hier volgend jaar weer heel veel springbalsemien hebben. Nettie zit vol goede tips, zoals deze over de hopplant. Ik probeer altijd een sliertje te plukken en dat hang ik in mijn slaapkamer, want ze zeggen dat je er goed van gaat slapen. Maar misschien wel de belangrijkste voor wie naar Klein Profijt komt. Het is altijd goed om te zorgen dat je je een beetje informeert of het laag of hoogwater is. En ook als het extreem is dat je gewoon op tijd teruggaat. Anders dan moet je hier in de boom klimmen en dan moet je 6 uur wachten voordat het weer laag water is.